Veselinovic. Fantastisch doelpunt. Heel subtiel geraakt. Niet echt verschrikkelijk hard. Maar dit is er eentje waar hij verschrikkelijk trots op kan zijn. Het hele stadion. Veselinovic, een goal! Dan toch, Dalibor Veselinovic met zijn vierde van het seizoen. Dit leek me een zwalbe. Veselinovic met tijd en de goal! Ja! Veselinovic viert niets, maar hij maakt wel de gelijkmaker. Hij scoorde in 2011-2012. Veselinovic krijgt het als een tegelijkmaker en die valt. En die... Hanning. Right across the face of goal, 1-0. It was coming and it's Kane. Veselinovic. And Mechelen hit the front. Daar is Veselinovic, 1-0, KV Kortrijk. Veselinovic maakt 2-1. Ja, 5 goede minuten. Voor de daarop. Veselinovic met een kopstoot en die gaat er wel in. Deze keer is het wel raak. Dalibor Veselinovic. De tweede paal is daar Veselinovic en die scoort. Net te ver van de voet. Nee, die blijft binnen. En dan is er nog Veselinovic en ook de 3-4. Die is nog eens. Veselinovic en het staat 2-2. Mechelen. De Chubby won en daar is de Jonker. De hoofdzijde. Mooi wat KV Kortrijk daar nog doet met 20 minuten. De bal vlucht door, moet er nog wel in. En dat gebeurt ook. Voorzet, en daar is hij wel. Prima bal, dit is een goal, jawel. Goeie bal en dan de kopbal en de goal. Hallo, hallo. Ça passe, c'est goal. Pas arrêté, une montée au jeu qui n'est pas là pour rien. Let's go!
le bonheur de Veselinovic. Henkes, Veselinovic. Hij zet zich rond de bal. Het is niet goed uitgespeeld werd, want anders niet gezien dat Champon nog erbij kwam lopen. Veselinovic. Deze hoekschop, en daar is het hoofd. En waarom tik je die bal weg? Het is een schitterend doelpunt, hè? Beetje Linovic komt in de hand, want hij wordt aan zijn shirt getrokken. Veselinovic mag wel door. En die bedenkt dat dit vervolgens hele fraaie actie was. Veselinovic. Door de mes, Veselinovic. Als ik kijk, dat is bijna een ingewikkeld, dat is toch wel opvallend. Gevaarlijke voorzet, de kopbal van Veselinovic. Wel te ver van de hoed, maar hij blijft dan toch in balbezit. Penalty. Open pin.
Jawel, is dat...